heel rennen deze wienhoen bij Nijbeets. Het is daar de eerste zogenaamde Whippet Straight Race van Nederland houden, met 33 deelnemers. En die deelnemers kwamen uit heel Nederland. Het hoenenras heet Whippet en er worden wel eens vaker wedstrijden mee doen. Ja, er wordt nog brotten met race, maar inderdaad gewoon met koersing bijvoorbeeld. Daar zigzaggen ze over een weiland of in op een renbaan. Maar net op deze manier is de eerste keer in Nederland dat we deze sport eerst uitoefenen hier in Nijbeets. Kwart na de Tweede Wereldoorlog is dit soort van wedstrijden ophouden te bestaan. En dat betekent dat de prijzen voor de deelnemers net het wichtigste binnen. Vooral voor hen is het belangrijk, het is de eerste keer in Nederland dat op deze manier de tier geregistreerd wordt. Dat is misschien nog veel belangrijker dan de prijs. De hoen vindt ik mooi. Ze zijn slucht op deze sabere hazen. En met dit apparaat wordt die hazen oer de baan sleept. Dat gaat zo hut dat er een uurtrain nodig is. Want ze vleenen nog een heel eind terug. Er had ooit een Fries wienhoenenras west, maar dat is uitstaan omdat het verbeen waard om ermee te jaaien. Je moet denken aan een kortharige windhond van een behoorlijke maat, zeg de maat van een greyhound. Maar wel wat steviger gebouwd, want ze moeten zich voort kunnen bewegen over de zware klei in het noorden. En ze hebben gewoon stevige botten en stevige voeten om dat mogelijk te maken. En eens zou dit ras weer waarom komen matten? Nou ja goed, er zijn Friese honden, die rassen die teruggefokt worden. En ja, de Friese windhond mist in dat lijstje. En ja, ik zou het er heel graag zien dat daar ook aandacht aan besteed wordt.